Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Goeie, en welkom bij Noordewien. Met Joert weer een bijzondere gast onder de tafel. Hij komt je net bij, maar is je vaak te vinden met zijn band. En dat doe ik al een hele tijd, kan ik je vertellen. Ik had door mooi werk. Van Grutte, Seon tot de clubs, maar intussen ook het theater. Alles weten ze te bespelen met hun mooie, korte, duidelijke versjes vaak. Maar soms ook gewoon met mooie ballads. En in dit geval ook nog wat akoestisch. En mooie anekdotes. Reden genoeg om zanger en oprichter van de band, Bert Koopse, uit te nodigen. En die zit je bij me. Mooi is de beste, Bert. Versteer dat het Fries in tussen een beetje? Weet je wel, jawel. Dat kan ik wel volgen, jawel. Druk? Behoorlijk druk, ja. Ik merk gewoon dat na de coronaperiode, dat jaar erop, kregen we al gigantisch druk. Maar nu ben we 2 jaar verder. En dit is toch wel een topdrukte. Dat gewoon, we hebben de maanden bij de gewoon 14, 15 in de maand spelen. 14, 15 keer. Dus druk. Heb je er een verklaring voor? Want het hele lijfcircuit, als je het over de muziek hebt, die heeft best wel een tik gehad. Absoluut. Ik weet niet hoe dat komt. Ik zeg iedere keer dat dit heeft met die coronaperiode te maken gehad. Dat er gewoon totaal niet opgetreden werd. En dat de mensen er gewoon helemaal zat van waren en die wilden gewoon weer feest. Ik denk dat dat een beetje. Ik denk dat dat er toch wel de verklaring is wat er gebeurd is. Merk je ook dat bij optredens dat het meer losgaat? Ja. Wat ik steeds meer merk en wat ik ook in de agenda zie, dat steeds meer uitverkocht. Ook zoiets. Dan denk ik van, hoe kan dat nou, weet je? Zo populair zijn we natuurlijk ook niet. Nou, maar misschien wel meer dan je Ja, toegeeft. maar misschien is het ook wel nuchterheid van ons, hoor. Ik weet het niet. Een verklaring heb ik er niet voor, Willem. Nee. Maar je bent er wel verrast door eigenlijk, dus voor een deel. Ja, super verrast. Ik denk van... Ja, ik ben nu dit jaar 31 jaar bezig en dat ik denk van... Nog steeds? Dat verbaast mij wel. Dat ik denk van, hoe kan dat toch? Maar blijkbaar toch van generatie op generatie. Ja. En je hebt altijd, als band zijn natuurlijk een stukje... We hebben altijd wel... Het was altijd wel stabiel. En dan ging het weer iets minder. En dan ging het weer omhoog. Maar nou merk ik toch wel weer... Het gaat weer omhoog. Heel apart. Verklaar het maar. Loon naar werken, zou je ook kunnen zeggen. Ja, denk ik. Ik weet het niet. Ik vind het wel mooi. Ik vind het wel heel mooi. En meer dan 30 jaar. Ja, 31 jaar dit jaar. Ongelooflijk. Ja. Is de beleving altijd een beetje hetzelfde gebleven? Of sta je heel anders in de muziekwedstrijd, om het zo maar eens uit te drukken? Ik denk dat wij altijd... wat de kracht is, misschien ook van mooi werk... dat wij altijd ons eigen dingetje gedaan hebben. En niet met de grote groep mee gegaan zijn, denk ik. Ik denk dat dat ook wel een beetje de kracht is. En dat we daarom er ook nog steeds plezier in houden. Want zijn de shows en de sound heel erg veranderd zo door de jaren heen? Ja, Sowieso. Sinds 2004, 5, 6 is de sound wel veranderd. Het is wat meer rocky geworden. Maar ja, voor de rest eigenlijk weinig, denk ik. Misschien wat steviger, misschien wat... De ene keer dan maken we een hele mooie bladen of een feestnummer of een keihard rock'n'roll nummer. Dus ja, dat is wat het voordeel van ons, denk ik, dat we toch wel alle genres wel een beetje kunnen spelen. Ja. Het blijft toch wel volks, zoals wij dat dan noemen. Ik merk in je reactie die verwondering, hè? Zo van, heb jij nog steeds het gevoel van het mag dus nog steeds? Ja, absoluut. Ja, maar ik vind dat steeds net zo mooi als 30 jaar geleden. En dat... Nooit eens in het busje dat je denkt,
goh. Ik ben blij dat ik straks weer terug af en toe wel. En dat is wel misschien, maar dat is heel cliché natuurlijk, dat je weer ouder wordt. Dat je denkt van, moet dan weer 2,5 uur terugrijden, weer wel. Maar ik denk dat iedere artiest dat heeft. En, Misschien elk mens wel. Welke baan je het ook hebt, denk ik, hè? dat denk ik wel, ja. Dat denk ik wel. Maar niet dat het echt tekens had of zo, maar ik heb wel eens zoiets van, nou is het al 2 uur, dan moet ik nog 2 uur en dan is het 4 uur al. Nou ja, pispauze er tussendoor. Dat wordt wel 4:30 dat we weer thuis zijn, weer wel. En dan 1 uur of 10, 10:30 ben je er weer uit. Want de hele dag berling, want s'avonds moet je weer. Dus niet dat het echt teken gaat staan, maar dat merk je wel. Dat kun je wel merken als je weer ouder wordt. Dat je geen 18 meer bent. Nee. Geestelijk wel, Willem. Kom op. Ja, blijf je een jongetje? Af en toe wel, ja. En dat moet ook, denk ik, vooral in de muziek. Ik denk ook wel op een bepaalde manier dat het je ook wel een beetje jong houdt. Denk ik wel. Het is niet zo dat ik een oude... een oude... hoe noemen ze dat ook? Een oude zagrijnige zak wordt of zo, weer wel. Of een gefrustreerd karikatuur... zangetje of zo van jezelf, weer wel. Dat heb ik absoluut niet. Nee, en het is natuurlijk ook niet een baan dat je denkt, weet je, vandaag ik kruip eens weg achter de computer. Maar het is een baan, jij stapt het podium op en je moet wel in ieder geval de indruk wekken dat het volle bak en 100% is. Je moet er altijd weer staan. Ik bedoel, ziek of niet ziek of je hebt een keer een mindere dag dat je moe bent of zo. Nee, je moet er wel weer staan. Ja. Maar dat kun je wel doseren. Zodat het niet opvalt natuurlijk. Ik bedoel, als je ziek bent, dan kun je niet altijd verbergen natuurlijk. En het scheelt enorm met wie je in het busje zit, denk ik. Hè? Absoluut. Ik bedoel, dat vragen ze. Word je er nou nog eens een keer flauw van die elk weekend 2-3 keer in de weekend spelen? Of dat je flauw van elkaar wordt? Nee, dat valt wel mee. En als we geen onderwerp hebben, dan doen we de televisie aan in de bus. En dan gaan we een documentaire of een film kijken. En dan... Het is altijd gezellig. Dus wat dat dan giet, kan ik nog wel 30 jaar. Nou ja, dat is mooi waar ik ergens mee associeer, die uitstraling van jullie. Ja. Jullie zijn natuurlijk wel bij ons in de studio geweest. En, ja, natuurlijk. Ja, maar wij vinden het ook echt leuk, weet je. Dan moet je het onderling ook op zekere hoogte leuk hebben met elkaar. Ja, kijk, en toevallig hebben we nu dan... Nou ja, we ben natuurlijk professioneel muzikant. Maar vroeger, er is geen verschil met 30 jaar geleden toen we begonnen en nu. Vind ik niet. Nee, ook niet dat wij... Dat het in één keer commercieel moet worden of wat dan ook. Nee, er is weinig veranderd. Wel lekker spelen. Wel, tuurlijk van. Je gaat natuurlijk wel meer rekenschap houden. Wat vindt de grote gros natuurlijk mooi en wat vinden de fans mooi. En ja, met al die wat dingetjes waar je naar luistert van... ik vind dit helemaal te gek of dat. En als dat dan vaak gezegd wordt, dan ga je er wel wat mee doen. Tenminste, dat is wel belangrijk. Dus voor Mooi Wark, waren er nog andere bands? Nee, ik heb eigenlijk altijd... Mooi Wark is mijn band. Ik was 19 jaar, toen ben ik ermee begonnen. Dus, ja. Maar geen coverbandje eerst? Nee, helemaal niet. Nee. Dus dat was in één keer van niks naar volle bak? Van niets naar iets, om het zomaar in... maar wij waren altijd wel... Op een gegeven moment in 92, 93 waren we ook nog wel... In de regio waren we redelijk populair. En speelden we zeg maar 15, 20 keer per jaar of zo. Meer niet. En dat is in 2005, 6 is dat in één keer omgeslagen naar 80 tot 100 keer per jaar. En 120 keer per jaar. Dus dat was natuurlijk wel, dat was wel een kick natuurlijk. Dat is een beetje... Dat is wel de droom van de muzikant. Ja, maar absoluut. Ook het scharnierpunt een beetje in jullie verhaal. Zo van nou, tot dat moment... Gewoon lekker spelen, zo nu en dan? Gewoon lekker spelen. Gewoon als we 2 keer in de week spelen kunnen. En het was helemaal nog niet zo dat we in het begin van de muziek konden leven of zo. Maar dat is later pas gebeurd. En nou, ik leef inmiddels, ik denk al wel 15, 16 jaar van de muziek. Nou ja, dat had ik nooit kunnen dromen natuurlijk. Wat deed je eigenlijk daarvoor? Ik was bouwvakker. Ik was vroeger in de bouw. Ja, een heel ander ding natuurlijk. Mis je het nog wel eens gewoon? Nee, joh, als kiespijn. Ja, hè? Ja, echt.
Nou ja, sommigen vinden het geweldig. Nee. Ik moet er niet meer aan denken. Nee, ik zal het ook niet meer kunnen. Ja, ik zal het nog wel kunnen, maar ik zal het niet meer willen. Absoluut niet. Het is wel goed zo. Het is... Mooi werk. Doe mij die gitaar maar. Ik kan me voorstellen. Daar gaan we over doorpraten. Leuk dat je er bent. Welkom nogmaals. Het verhaal van Mooi Wark. En dat brengt jullie ook in het theater inmiddels. Ja. En ook in Leeuwarden. We gaan uitgebreid vooruitblikken, maar even weer naar de muziek. We begonnen met de Beatles. Ja. Prachtig nummer. Ja, te gek. Absoluut, de Beatles. Dat is Meer toch- Beatles dan Stones? Of is dat Nou. gewoon een... Ja, dat werd vroeger natuurlijk wel... Dan hoor ik, er was al de Beatles of de Stones. Dus ik bedoel... hè? Maar ik vind allebei het toch wel... allebei wel steengoed. En toch kies je voor de Beatles? Gewoon de liedjes? Ja, ik vind het gewoon een prachtig mooi Something. Dat natuurlijk gezongen door George Harrison. Is gewoon een geweldig mooi nummer. Ik vind het gewoon een hele goede tekst. Gewoon. En die jongens waren natuurlijk al toen de tijd... hun tijd natuurlijk al ver vooruit. Muzikaal al. Ja, ze hebben de muziekwereld veranderd. Experimenteel en geweldig. Ja. Stones was natuurlijk rock'n'roll, meer rock'n'roll. De Beatles niet natuurlijk, maar ja, de allereerste begin van de Beatles natuurlijk wel ook allemaal covers. Maar ik vind wel, was toen de tijd heel vernieuwend, ja. En de Stones was natuurlijk rock en dat was er al. Ja. Dus het was niet echt. Nee, echt de Beatles muzikaal vernieuwend. de wereld echt hebben veranderd. Hè? Ja, precies, omdat het lekker ruig was natuurlijk. Ja, en de Beatles waren iets minder ruig, maar wel muzikaal stiekem toch wel beter. Hoe luister je naar de Beatles? Gewoon als liefhebber? Of Ja, ook gaan liefhebber. de muzikanten horen dan ook Ja, nog wel even maar, over? maar liefhebber en ook de melodielijntjes van de Beatles. Dat vind ik helemaal te gek. Echt, dan denk ik van, hoe kon je daarop? En dan denk ik wel eens van... Maar er zijn natuurlijk jongetjes ook uit Engeland... die vroeger natuurlijk in de jaren 40 geboren zijn, begin jaren 40... En die natuurlijk gitaar hebben leren spelen. Maar dat was natuurlijk, vroeger was er alleen maar jazz. De rock'n'roll was er nog niet. Dus ik denk dat dat ook wel bijgedragen heeft aan hun muzikale ontwikkeling. En dat ze van die mooie nummers geschreven hebben. Denk ik wel. Wie ook hele mooie nummers schreef en schrijft, is Daniel Lohuis. Ja, absoluut. Ja, zeker. Weet je, de ongekroonde muziekkoning van Drenthe. hè? Absoluut, vind ik wel. Ja. Een liefhebber van Lohuis, absoluut, zeker weten. Ook al met zijn skik. Is ook zoiets, weet je wat, Daniel, we zijn volgens mij allebei in het tweede denk ik begonnen. En wij met Mooi Wark. Nou ja, dat Mooi Wark was natuurlijk uit vuurliefde van en normaal, status quo, AC/DC. En Daniel heeft natuurlijk weer heel veel, Bob Dylan, Beatles, Stones. Die invloed heeft Daniel weer. Maar ook op zijn eigen manier heeft hij dat gedaan. En daar heeft hij, daar heb ik diep respect voor, toch wel. Ja. Volg je hem? Als er een nieuwe plaat is, Nee, een Spotify-lijstje aanzet? Of niet? Nee, dat niet. Maar ja, YouTube en dan luister ik daar wel eens. En, ik ben wel een liefhebber van Lohuis, absoluut. En we gaan ook wat van hem draaien. Annelie. Ja, Annelie. Ja. Dat is... hij zoiets, zo'n tekst en met zo'n klein stukje muziek kunt brengen. Ja, dat ben je een held. Absoluut. De allereerste keer dat ik speelde met een band, augustus 86, in een groene landmachttent. Ja, prachtig. Daniel Lohuis, Annelies, die op het listje van mijn gast van Joert. Hij is van Mooi Wark, uit diezelfde provincie wij. Bert Koops. En we gaan het al even over het verliezen. En natuurlijk Drenthe, het Drentse taal. Mag ik, ja, taal. Hoe noem je het zo eigenlijk? hè? voor mijn tegenwoordig is het taal, ja. Maar ik maak niks uit. Nee. Dat is een beetje mijn naam even wel. Ik bedoel, Maar samen met Daniel voor het Drents, Ja, als je het over muziek hebt, ja, best wel trendzettend geweest. absoluut. Jullie zijn van begin jaren 90, 92. Ja. Rond die tijd is volgens mij Skik ook begonnen. Ja, Skik ook, ja. Wist je het van elkaar? Nee, later pas, toen die band er was, toen zei we, waar komt die jongen mij bekend voor? Ja. Maar direct nog niet. En later denk ik, die heeft bij mij op school gezeten, weet je. We zaten op dezelfde school. En dan ga je denken van... Oh, maar ik ging tussen de middag altijd naar muziekhuis Prins in Emma. Met een muziekwinkel. Dan ging ik gitaar spelen. Dan speelde ik net een beetje gitaar. Maar dan zat Daniel ook altijd te spelen in een hokje. Dus
is dat wel weer apart. Ja. Maar de keuze om het Drents te gebruiken... Ja, die keuze was natuurlijk... Ik was natuurlijk vroeger echt wel vond ik normaal helemaal te gek. En status quo en dat soort dingen. Nou ja, en dialect, ja, dat sprak me enorm aan. Dus de keuze was ook niet moeilijk. Heb je het zelf ook altijd van huis uit gesproken? Ja. De buurt? Ja, bij ons, tegenwoordig is eigenlijk mijn zoontje dan, die kan allebei dan. Maar ABN, dat is niet mijn ding hoor. Ik probeer het wel nu wel een beetje, maar dialect is niet te verbergen in ieder geval. Want je hebt op school gezeten in Emmen. Ja. Maar ben je daar ook opgegroeid? Nee, Schoonoord. Schoonoord? Ja, dat is tussen, dat is een dorpje tussen... vlakbij Grollo, Muskee natuurlijk, en Schoonlo en Rolde, vlakbij Emmen. Dus ongeveer een kwartiertje vanaf Emmen. Dus dat zit een beetje in het middengebied, zeg maar. Ja. Wij roepen dan natuurlijk als buitenstander, we zitten in Friesland, dat is die hoek, de blues inderdaad. Je roept dat zeg ik, ja. Was dat ook de soundtrack van jouw jeugd of niet? Wat stond er thuis op? Waar ben je mee opgegroeid? Als ik dan de platenkast van mijn vader en moeder, dat was natuurlijk Roy Orbison, Buddy Holly, The Shadows en dat soort muziek, Elvis, dat soort muziek, dat werd er thuis bij ons gedraaid. Ja. Door mijn moeder dan. Mijn vader die was niet zo muzikaal. Nee, die had niet zoveel met muziek. Nee, die vond het allemaal leuk, maar die had er niks mee. Mijn moeder was echt muzikaal, dus ik denk dat ik het van haar heb. Maar dat soort muziek werd er gedraaid. En wat vonden ze ervan dat jij op een gegeven moment in een band... Ja, het was wel grappig dat je dat zegt. Ik had er ik denk van een half jaar terug met mijn vader over. Ja, ik zei, hij nooit dat. Nou, nee, hij zei, maar ik was soms wel helemaal de lawaai, al die thuis en met die gitaar en je wou een band beginnen. Maar die geloofde daar in het begin, dat wordt niks met het jong weer wel. Maar toen zei ik heb het toch misgehad. Dus hij gaf wel toe dat hij wel bijzonder trots, moet ik zeggen. Zijn ze vaak geweest bij optredens? Ja, maar wel regelmatig, ja. Mijn moeder helaas niet, die heeft succes niet mee mogen maken. Die is in 2003 overleden, dus die heeft het, dat vond het... Maar mijn vader, die kwam nog 1 keer in de 3 weken kwam het toch wel in langs. Ja. Dat is nu weer ouder, wordt nu wat minder, maar die kwam regelmatig even... Nou, ik kan me voorstellen dat dat best... Tuurlijk. Mooi is, misschien wel belangrijk. Zeker, ja. Maar die vinden het nu oprecht ook hartstikke mooi. En super trots natuurlijk, wat we doen. Ja. Op school pingelen met een gitaar in een muziekwinkel. Oh man, ik kon net 2-3 akkoordjes speelden wel en altijd. Maar toch op school niet in een band gaan zitten? Nee. Toen kwam ik een jongen tegen op LTS. En die speelde bas en die speelde in een coverbandje van Normaal, zeg maar. Een soort van... En daar ben ik de band mooi werk mee. Ik wil ook zoiets. Ja, ik wil ook zoiets. En zo zijn we bij elkaar gekomen met een jongen uit het dorp. Als drummer. En zo is het eigenlijk een beetje gegaan. Dus eerst met 3 man en toen een bandwisseling. Begon direct al natuurlijk. En zo is Mooi Werk eigenlijk geboren. Ja. Dus eigenlijk was het al in 1991 dat het al begon. Maar 92 is echt de geboorte van Mooi Werk, zeg maar. Ja, want ik las dat jullie zaten op een gegeven moment ook bij RTV Drenthe. Ja. In de studio. Ja, klopt. Dat was de echte geboorte. Dat was bij Jan Spoeling in het Musement destijds. Het programma bestaat volgens mij helemaal niet meer, helaas. Maar toen was... Toen konden we gewoon... dat was ook in één keer dat we daar kwamen. Dat werd ook in één keer immens populair, regionaal. En dat we begonnen te optreden. Dat ik dacht, wat de fuck is dit nou in één keer daar? Drukte. Ja, maar dat verwacht je niet. Maar het was er ook niet. Er was geen dialect bij ons band in de buurt die dat ook deed. Dus wij waren, ik denk wel een van de eerste... Nou, samen met Skik, denk ik. Samen met Skik, toch wel de trendsetters geweest. Ja, vroeger had je nog een bandje, geloof ik, Turf, Jenever en Achter. Maar dat was een heel andere stijl muziek. Ja. Dat had niks met rock'n'roll te maken. Dus, nee. Mooi verhaal, toch? Ja. En nooit getwijfeld over dat Drents. Ik vind dat blijft gewoon. Ja, maar... Ik heb ook voorstellen dat je op een gegeven moment ambities hebt. Ik denk, ABN, ik denk niet dat dat... Nee, dan had je het accent gehoord. Ik bedoel, dat moet ik niet doen. Nee. En
Nee, dat was toch wel de bewuste keuze om toch wel... dat wilden wij ook en dat gaan we dus ook doen. Ja. En daar hebben wij ook vol gas... nou ja, het resultaat is wel gebleken Nou natuurlijk. ja, anno 2023 Ja, hebben we het nog steeds over een fantastische carrière Ja, voor jullie. ja, Dus- zeker dus wat dat betreft... nou ja, jullie gaan ook nog wel een tijdje door, denk ik. oh, ga ik wel van u. Ja, goed zo. Pensioen moeten we dat kunnen aan willen, maar... Ging je hè? zelf wel eens naar concerten? Ja, vroeger ook wel. Was er wat te doen in die omgeving? Of was het reizen naar Groningen? Nee. We zaten altijd wel... er was altijd wel wat te doen. Ik bedoel, en normaal, die trad natuurlijk vroeger ook heel veel op. Voor die tijd dat wij een band begonnen. En dan ging je regelmatig. Was er nog een concert van de Maal of wat dan ook. Of ja, wat er ook te doen was ergens in de buurt. Of een bandje in een café of discotheek. Of ja, maar echt... ja, ik denk niet meer of minder als in een ander dorp, denk ik. Er ging niet echt speciaal allerlei bandjes bij langs, zo heb ik nooit gedaan. Nee, nooit met een beurs naar Nee, weinig. Nee. een grote concert. Nee. Of- Nee. Nee? Ik moet die drokte niet aan de kop. Nee, maar nee, heb ik nee. Nou, ben je niet van de massa's dan? Als ik een podium sta, maakt me niks uit. Maar ik ben, Ja, precies, ik maar dat is wat anders natuurlijk. Ik ben niet... Nee, ik ben wat dat betreft ook wel ja, op een bepaalde manier denk ik ook wel een beetje... Hoe noemen ze dat ook? Introvert, hoe noemen ze dat? Oh, laat mij maar gaan, weet je Ja. wel. Daar ben ik ook wel, ja. Dat zou je niet verwachten, maar dat is dus echt zo. Ja. Rust. Verander jij als je het podium op staat dus? Ja, het is een beetje... Hoe heet die film op? Het is... Nou, merk je het aan jezelf dat er een soort andere persoon gaat staan? Niet Ja, zwart-wit, zeker. hoor, maar Ja, vlak voor de optreden dan word ik vaak dan word ik al onrustig. Ja, En als ik op het podium sta, dan ga ik los. ja. Maar dat doe ik niet bewust veranderen. Nee. Dan denk ik altijd, nou ben ik mezelf weer, wat? Ja. Terwijl als ik thuis ben, dan ben ik lekker relaxed. En Nou ja, wat je zegt, in grote geschelschappen. ja, ben je juist misschien wel wat maar ik voor, hoef niet in mensenmassa of zo. Ik ben totaal niet... Maar op het podium sta je daarvoor. podium wel, ja, absoluut. Dat maakt me niks uit. Dat vind ik helemaal te gek. Dat vind ik juist mooi om het publiek aan de gang te krijgen, weet je wel. Dat is het mooiste wat er is. Dat is... ja, dan denk ik van, ja, kijk, ze gewoon op onze muziek, hè. Dat is toch de droom van elke muzikant of elke band. Of wat voor artiest ook. Maar ooit podiumvrees gehad of altijd wel de knop? Al die wel gezonde spanning, hoor. Ik moet wel zeggen, dat gaat niet zonder... nee, ik ben altijd wel... Ik heb wel die gezonde spanning, maar het is niet zo dat ik helemaal kriebelig word of zo. Maar, Verkramp, nee, maar wel altijd wel dat onderboekgevoel, weet je wel. Die kriebeltjes en dat het... Als ik dat ook niet meer heb, dan kun je beter stoppen. Dan, Ja, maar dan is het... dat is ook de Maar motivatie. als ik dan op het podium sta, dan is het bam, los. Ja. Vol gas. Volgaan. Dan is het klaar. Rock and roll. Rock'n'roll. Like AC/DC. Ja, te gek. Ja. Te gek. Ja, die heb ik een keer live gezien. Ik zei, dan moet je nog eens een keer Ja, die naartoe, maar- ACDC heb ik live gezien, ja. Kijk, now we're talking. In de arena, en hoe heet dat? Voor mij Amsterdam of zo. Ja, Voetbalstadion, hoe heet die? Dat is de... dat kan, ja. En, maar dat Arena was, of de Arena, Olympisch Stadion had je nog. voor mij de arena. Maar dat was helemaal te gek. Ja, een goede band hoor. Ja, dat kunnen we nog een beetje verleren, jongens. Je bent, bij ACDC heb je een beetje twee groepen. Hè? Je hebt de Bon Scott liefhebbers. Ja. Die nog steeds roepen, nou, dat was het echte AC/DC. En je hebt ook mensen die zeggen, nou nee, de periode daarna. Maar Nou, ik vind het eigenlijk een beetje... Ik vind het eigenlijk altijd heel flauw om te zeggen, weet je wel. Dat mensen dat zeggen. Ja, maar ik vond hem... Ik bedoel, die Bon Scott-periode... het is een beetje romantisch geneuzel eigenlijk. Ja, vind ik wel. Ik bedoel, kom op. Ik bedoel, die jongens hadden ook geen keuze meer. Want Bon Scott is toen destijds is overleden. Dus die jongens die wouden verder. Dus moesten ze van een ander zanger. Dus. Ja. Maar wie ik nou beter, weet ik niet. Bon Scott was misschien wat meer... Ja, weet ik niet. De latere periode van die vond ik helemaal te gek met Brian Johnson. Dus vooral Back in Black. Nou, een fantastisch album. Dus, Ja, is dat de plaat, vind je? ik denk wel een van de... Nou, voor jou dan, hè? Ik bedoel. Ja, de betere plaat van ACDC, denk ik.
vond ik wel. Through the Mists of Time. Ja, klopt. Deze staat er wel eens even op in Huizen Koop. Ja, daar ook weer bewust omdat Malcolm Young van een aantal jaren geleden, hoeveel jaren geleden? Een jaar of 5, 6 geleden of zo. 6 jaar geleden denk ik al, ja. En dat gaat natuurlijk wel, dit nummer is wel geschreven natuurlijk gebaseerd op Malcolm Young, die dit toen dement werd en zo allemaal. En Through the Mist of Time, dat hij toch af en toe zie ik het wel en af en toe komt die herinnering kwam in de boom. Ja, dat is toch wel, daar kreeg ik veel van zo'n nummer. Ja. AC/DC, Through the Mists of Time. Yeah. Stil op het lijstje van mijn gast. Die hoort, vindt het fantastisch dat hij er is. Bert Kopers van de band Mooi Werk. Want ze komen naar Ljouwert staan. Yeah. Net zomaar voor een optreden. Want ik zag nog foto's van jullie hier in Belgium, Belgium. Ja, dat was een soort discotheek optreden. Ja. Ook uitverkochte discotheek. Oh jongen, dat... Doe je dat vaker, die discotheek? Want... Ja, af en toe, maar die zijn er bijna niet meer. Nee, en dat is een beetje... dat is het. Tuurlijk wilden we dat wel spelen, maar dat is er bijna niet meer. Vroeger, ik bedoel, vroeger, dan praat ik over 10, 12 jaar geleden, was misschien wel 30 keer per jaar in de discotheek speelden. Ja. Naast de feesten. Maar ik denk af en nu, dat vond me nog geen 10 op jaarbasis, denk ik niet. 7, 8, dan houdt het wel op. Voornamelijk festivals en dorpsfeesten? Heel veel festivals en dorpsfeesten wel. Maar wat mij wel opvalt, dat er steeds meer festivals komen. Dat we daar, en dan speel je, vroeger was, dan ging je spelen. Dat was 3 kwartier spelen, pauze en nog een keer een klein uurtje spelen. En dat was je show. Ja. Maar wij spelen ook heel vaak een uur en een kwartier achtereen. Wat ook helemaal te gek is natuurlijk, maar het verandert wel. Ik heb wel het idee dat het wel veranderd is. Ja. En waar daarmee te maken, weet ik niet. Maar maakt ook niet uit. Ik bedoel... het is de tijd, toch? Ik denk het wel. Ik denk het wel. Had je je ooit kunnen voorstellen dat jij het theater in zou gaan? Nou, nee, theater niet. Nee, absoluut niet. Want ik was altijd... kom op, rock'n'roll, knap. Weer wel. Nou ja, inpluggen en... De beuk erin. Ja, de beuk erin. Maar toen hebben we het sowieso over gehad. En William... eigenlijk... Willem kwam met theater. Is dat, theater. Ja. Dat is dat wel wat voor ons, hè? Ja, wat moeten we daar? En wat moeten we daar? Hoe moeten we dat brengen, weet je wel? Maar het speelde al een tijdje. Het speelde al een tijdje. Maar toen hebben we er zo over. Maar dan kunnen we in ieder geval wel de nummers brengen wat we in de feesttijd niet doen. Zoals Doodse Stilte, Ziek je hoort nog eens weer. Noem maar op. Al die ballades, die kun je lekker in het theater spelen. Ja. Frek, ja. En daar kwam altijd wel heel veel vragen naar natuurlijk. Van, kun je Doodse Worp spelen? Hebben jullie Doodse Stilte helemaal niet gespeeld? Ja, maar die doen we niet in de feest. Want dat is natuurlijk ook weer sfeer bepaald natuurlijk voor het publiek. Dus dat hebben we bewust niet gedaan. Maar nu wel. En dat werkt als een tierenleer. Dat ik denk van, ja. En dan hoor ik alleen maar lopende reacties van het is heel wat anders. Wat jullie het is echt 2 werelden. Dat is bizar. Dit is de titel van de voorstelling. Ja. Ik zei al, jullie zijn er al een paar jaar mee bezig. Want volgens mij in 2019 al try-outs gehad. Ja, maar wat try-outs uitproberen natuurlijk. Maar En ik zou je vertellen willen, maar het valt je niet meer. Het valt niet mee. Je komt er wel op aan. Ja, hè? Absoluut. In welk opzicht? Nou ja, dan merk je dat kijk, live en met die dikke gitaar. En zo, bam. Maar nou, je kun je bijna niet permitteren om een fout te maken. Je hoort alles. Want je hoort alles. Vooral in zo'n theater is ongekend. Maar dat is natuurlijk aan de andere kant voor jezelf, voor de ontwikkeling natuurlijk als gitarist of zanger, helemaal te gek. Maar je leert er ook weer van. Nou, ik vind het heel bijzonder. Hoe heb je het aangepakt? Gewoon met de band gaan zitten en we maken een soort maar eigenlijk script of zo? Ja, nou eigenlijk, ik ben er heel simpel in. In het begin deden we maar wat. Weet je wel, die nummers gaan we gewoon dus eigenlijk
repeteerden deed, maar daar hebben we heel weinig gedaan. Maar hoe moet je dat brengen? En dat Nou ja, theater is een ander vind ik verhaal. wel mooi dat hij dat vraagt. En Willem zei, ja, nou, ik wil dan wel ook anekdotes vertellen en wat er zo al een beetje gebeurt en waarom zo'n nummer geschreven is en zo. Dus Willem, maar die is er heel goed in. Dus die kan al die nummers geweldig, die maakt er een heel verhaal van. Het is bijna cabaret af en toe. Dat is te gek. En toen hebben we hebben dus Rodi Prins als extra gitarist erbij. En pedal steel en banjo. En, Waarom om het er even iets meer body nog weer te iets geven? meer body te geven en ook dat het iets meer bij de plaat komt te liggen. Vooral met die bladers. En dat is wel belangrijk natuurlijk. En Jason Staal op gitaar. Die speelt af en toe akoestische gitaar en piano. En dat geeft net even een extra dimensie of zo aan. Anders, ja, je kunt ook heel klein al natuurlijk. Hebben we in het begin ook gedaan. En dat lukt ook wel. Ja. Maar ik vind dit net even weer wat... Het wordt nog wat muzikaler dan weer. Nou, je moet op een of andere manier. de zaal wel vullen, hè? En Ik je bedoel, moet de zaal... en je letterlijk, moet- maar ook figuurlijk. Maar je moet de zaal ook pakken. Ja, dat bedoel ik, je hebt een verhaal te het vertellen, is een muzikaal verhaal. Ja, maar het is een heel apart. En dan ben je aan het spelen en iedereen is stil. En dan is het nummer afgelopen. Ring. Ja, En dan is het nog stil. En zo in één keer dan komt er applaus. En daar moest ik wel in maar wennen. Dat ik denk van, wat gebeurt hier? Maar dan achteraf van, is het helemaal te gek. Het is niet te vergelijken met een feesttent of zaal of wat dan ook. Nee, want jullie hebben een aantal optredens al gedaan nu in het theater. Want is dat wel het mooie marktpubliek wat normaal gesproken in die feesttent Ja, even simpel gesteld met het potje bier Ja. klaar staat om het feest te vieren, die nu ook naar het theater komt? Heel veel wel, maar ook heel veel niet. Ook heel veel oudere mensen die komen. Dus van ja, nou, ik ga niet meer naar een feest. Want dan wordt me toch wat te druk en te roezig aan de kop. Hoor. Maar dat krijg je te horen weer. Hoor. En dan moet ik lachen. En dan, maar dat vind ik super dat dan ook mensen van tussen de 70 en de 80... die gewoon vooraan zitten in het theater. En door ook echt genieten. Ja, nou, dan denk ik van, kom op, dat is helemaal te gek. Dit was de bedoeling. Dit is de bedoeling, dat zo moet wezen. Maar liedjes dus, Ja, liedjes. voornamelijk wat akoestisch dus, begrijp ik? Ja, ook nummers, Doodse Stilte, Alleen for You en dat soort nummers. Al die nummers wat we echt live in de feesten niet doen, die komen dan wel te horen in het theater. En een mooi verhaal. Ja, en een mooi verhaal erom doen, dat is helemaal te gek. Ja, Ik zal want- iedereen aanraden om een keer te komen kijken, maar Ja. dat is echt te gek. Ja. Zoals ik vind het mooi. Ja, dat is mooi. Nou goed, daarom heb ik je ook uitgenodigd als in ieder geval als aanleiding om even vooruit te blikken op jullie harmonie. Hè? Ja, ja. Wat ga je nog meer buiten de provincie Drenthe theaters aan doen? Ja, ik weet het zo niet allemaal uit mijn hoofd. Nee, je doet Sowieso, verschillende provincies wel, ja, absoluut. Ja, dat was wel de bedoeling. En we wilden toch ook wel dat dit elk jaar weer terug laten komen, zeg maar. Ja, dus niet eenmalig. Eigenlijk dat we in de winterperiode en dat we, zeg maar, nou ja, januari of vanaf februari sowieso toch wel een 2 à 3 maanden theater gaan doen. Oké. En dan weer zeg maar in het voorjaar weer van het voorjaar weer de feesten en de zaaltjes en festivals. En, ja, we worden tenslotte ook een beetje ouder, Willem. Dan moet je een beetje rechts gaan. Dik 30 jaar onderweg, inderdaad. En het is ook wel een mooie stap, denk ik, voor jullie als zeker muzikant weten, en als band. Ja, zeker weten. Om het andere verhaal, het andere Ja, muzikale maar verhaal eens te dan tonen. hou je er ook wat bij. Hè? Ik bedoel, ja, ik vind wel... voor de ontwikkeling is het... voor onszelf is het ook helemaal te gek. Ja. Ik heb me iets bij voorstellen. Absoluut, absoluut. Ja, mooi man. En eindelijk kun je je anekdotes eens een keer vertellen. Ja. Wat Ja, dat kan 30 wel- jaar onderweg, ik denk dat er genoeg te vertellen valt, of niet? Zoveel. Ik denk dat we wel 3 boeken kunnen schrijven, denk ik. Inmiddels. Houden jullie alles bij, wat dat betreft? Ah, Of is het toch vooral Ja. een busje naar concerten dat je nog eens, natuurlijk, de mooie dingen die blijven natuurlijk altijd bij. En die vergeet je ook niet, natuurlijk. En je weet ook niet meer... als ik dan 10 jaar... Dan heb je 1000 keer gespeeld in 10 jaar tijd, bij wijze van spreken. Dat weet je allemaal niet meer, waar je dan allemaal... Maar heel veel dingen natuurlijk wel. Dat blijft wel hangen. Dat is... toch een beetje een jongensboek, hè? Natuurlijk, ik denk wel dat we een boek, nou, sowieso wel een boek kunnen schrijven, ja. 30 jaar mooi werk. Misschien dat we er ook nog Het volgende jubileum. Ja, maar dat is wel 60 jaar.
Nee, maar misschien met 35 of 40 Nou ja, jaar of zo. zoiets. Ja. Dat zou kunnen. We gaan weer muziek draaien van Lynyrd Skynyrd. Ja, Lynyrd Skynyrd, ja, te gek. Simple Man. Ja, Simple Man. Ja. Waarom dit nummer? Nou, ten eerste, ik ben ook een simpele jongen weer wel. En, maar dat nummer, ik had dat is eigenlijk, dat ik dit nummer gekozen heb, is toch wel... mijn kameraad is voor een aantal jaren geleden overleden. En die is met dit nummer is hij opgekomen met de kist. En toen had dat even zo'n indruk op mij gemaakt dat ik de tweede couplet hier op mijn ribbon heb laten. Toen had ik weer een complete tekst van dit nummer van Simple Man. Dat is een kippenvel. En sowieso, ik ben een Lynyrd Skynyrd fan, dus vind ik helemaal te gek. Simple Man, prachtig nummer van Lynyrd Ja, Skynyrd. Ja. Nou ja, mijn bijzonder verhaal dus. Ja, absoluut. Dit nummer is altijd... ik kreeg net toen begon ook al. Oh, jongen, Kijk, dan gelijk weer ik kreeg weer kippenvel. Hè? En dan kreeg ik weer... wat ik altijd zeg. Ik zeg altijd, muziek is tenslotte emotie. En wat voor muziek het ook is. En wat voor gevoel er ook iemand bij heeft. Ik bedoel, een houdt van Strauss, ander van rock'n'roll, ander van house, weet je wel. Maar muziek blijft altijd emotie. Echte muziek. Echte house dan minder, denk ik. Vind ik wel. Ja. Ik vind helemaal niks. Sorry. Deed je denken dus aan een vriend van jou? Maar ook voor mooi werk. Tuurlijk. Hebben jullie helaas afscheid moeten nemen van een Ja, zeker. Absoluut. Ja, hoe groot was die klap? Het ging snel, ja. Dat ging heel snel, ja. Dat was eigenlijk... binnen 3 maanden was John overleden. En, dat is een enorme klap geweest, denk ik. Dat is, soms John wordt ik altijd geëerd, altijd in de theaters ook door een groot, hoe het zo'n ding, zo'n bender van John, weet je wel, altijd, John is altijd, hoort er nog gewoon bij, weet je. En maar ik denk dat het meer met ons gedaan heeft dan wij zelf in de gaten hadden. Ik denk dat het wel... Toch een soort roes geweest, wat er in... Ja, we hebben vooral... Hij was ongeneeslijk ziek. Ja. En ernstig, maar hij moest ook volgens mij vrij snel moest hij stoppen. Ja, klopt. Totaal geen energie meer en dat was helemaal weg. En John die was... ik heb een soort diepe respect voor die man, weet je. En, hij is er niet meer, maar nog, weet je. Dat gevoel is er nog steeds. Ja, die was zo makkelijk, jongen. Dat John, ik weet nou precies dat John zei van... het is niet anders. Ik kreeg het zo voor de krant, jongen. Ik moest zo huilen dat ik denk van... John, dat jou dat nou overkomt moet, weet je. En dat hij zei van... Bert, noem me kalm maar, jongen. Kom allemaal wel goed. Dat ik denk van... Hoe kun je zo... Weet je, dat je zelf... doodziek bent, maar een ander nog probeert te troosten van het komt wel goed. Ja. Dat ketten. Kippenvel, dat is onvoorstelbaar. Dus dat heel veel impact op ons gehad. Ja, ik kan me voorstellen. Ja, en wij spreken nog heel veel over John en anekdotes en noem maar op. En we hebben altijd nog de grootste lol, al is hij er niet meer. Maar in principe zit hij er eigenlijk nog wel stiekem in de bus weer wel. En dan hebben we toch de grootste lol om John. Ja. Wat een kerel, mooie kerel. Ja. Wat denk je, hoe had hij het theater ervaren, denk je? Oh, ik denk dat te gek. Ja, John die kon er wel. John die kon ook heel bedeesd drummen, weet wel. En het klein houden, zeg maar. Ja, het klein houden. Ja, John was ook echt een... Ja, John zei altijd... Bert, weet je wat is met jou? John was een Groninger, hè? Bert, met jou, weet je wat is met jou? Less is more.
Dat zei John altijd. Les is mooi. Maar John die gaf dan ook de ruimte voor de zang en voor de gitaren. Maar als de refrein kwam of de solo, dan ging Raval die ging helemaal los. En dat was echt een supergoeie drummer. Ja. Met heel veel plezier mee gespeeld, absoluut. Donderdag 2 maart. Ja. Harmonie. Ljouwert. Ja, klopt. De verhalen, de anekdotes. Ja, zeker en weten. natuurlijk de mooiste liedjes van Mooi Werk te horen. Ja. Voor in ieder geval een breed publiek. Dus ik hoop dat het hartstikke druk wordt. Zeker Wat zijn verder de plannen voor het komende jaar? Nou, ik geloof... Spelen. Festival. Alleen maar spelen, Willem. Het is echt... Toevallig dat ik even de agenda en dan zie ik dan in april, ik geloof dat we in april een stuk of 15 optredens hebben. Dus druk. Echt gigantisch druk. En dat is natuurlijk mooi. Ja, je straalt erbij. Dus Dit is wel mooi, nee. maar ja, ik bedoel, het spelen is gewoon het mooiste wat er is. Dus, maar ja, het wordt heel druk, ja, absoluut. Geniet ervan. Ja, dat gaan we doen. Ja. Doen we. Laat je bijna gaan. Je moet eerst nog even uitleggen waarom Elvis Presley. Elvis, ja, natuurlijk. Ja. Ja, Elvis is natuurlijk... Ja, nou, dat is natuurlijk de icoon, hè. Dan kun je ook wel zeggen van... maar Elvis was natuurlijk wel een van de eerste rock'n'roll iconen die ook echt... heupwiegend op de televisie kwam toen de tijd. En eigenlijk bijna verboden werd. De rock'n'roll muziek van de duivel en noem maar op. Ja, dat was bijna straf van God. Ja, absoluut. Ja. Maar ja, hij was net zo gelovig als wat natuurlijk. Alhoewel ik daar wel eens aan twijfelde. Maar dat maakt niet uit. Nee, Elvis is natuurlijk, als jochie is, zit dat er natuurlijk al in. Omdat er thuis natuurlijk ook wel Elvis gedraaid werd. LP's en cassettebandjes destijds. Dus, en die draaide ik als jochie van 6, 7 jaar, draaide ik dat ook. En, ja, maar we hebben wat muziek van je gedraaid. En die Shackleton Lynyrd Skynyrd is eigenlijk wel voor mij de band. ja, dat is ook wel, ja. Maar Elvis wat meer dan is wel een beetje de held. Mag ik hem zo? Ja, vind ik wel. Maar natuurlijk ook samen met Johnny Cash en Jerry Lee en noem maar op. Maar Elvis is natuurlijk, dat was de eerste, waar ik een van de eerste. Ja, omdat die muziek thuis. Johnny Cash was er bij ons niet, maar Elvis wel. Dus ja, daar blijf je altijd bij. En dat heeft me altijd wel natuurlijk ook wel een klein beetje een inspiratiebron geweest natuurlijk door de loop der jaren. Prachtig mooi nummers gemaakt natuurlijk. Onder andere deze, An American Trilogy. Ja, absoluut. Dank u wel. Graag gedaan. Oh, I wish I was in the land of cotton. Old times there are not forgotten. Look away.